maandag, tweede Pinksterdag. Ik ben echt op een hele bijzondere plek in Zeeland. Wij zijn best wel mensen die veel reizen. En dit jaar hebben we besloten dat we gewoon Zeeland gaan ontdekken. Door overal een weekje, een midweekje, een lang weekend, een weekend te logeren. Wij beginnen in de Vrouwenpolder. En daar gaan we minicamping Rustenpolder bezoeken. Nou ja, er is weinig mini aan deze camping hoor. En ik laat jullie alles zien. Dit is onze staakcaravan. En dan laat ik jullie even binnen zien. We zijn nog een beetje aan het uitpakken. Ik loop natuurlijk al gelijk enthousiast met mijn camera rond. De bank, televisie. Hi schat. Een eigen badkamer. Altijd fijn. Dit is onze slaapkamer. En dit is de slaapkamer van onze twee jongsten. Dit is de keuken. Net al lekker aardbeidjes gegeten. Koelkastje. Ook niet geheel onbelangrijk. Als Zeeland al niet mooi was, dan is het nu. We zijn er nog maar een dag en ik ben de kinderen zo al de hele tijd kwijt. Eentje is hier en de ander weet ik niet goed, maar die is lekker aan het spelen. Wij zijn lekker aan het relaxen. Gisteren was nou niet echt de dag om te vloggen. Want het waaide, het was echt heel slecht weer. Nu waait het ook wel, maar de zon is aan het schijnen. Wij gaan even naar het strand lopen, want dat is ongeveer 1 kilometer lopen vanaf de camping. En schakelen doe ik zo. Ja. En dit is naar zo'n 2 of zo. Dan staat er 9. Dan gaat hij naar 11 en dan of 10, 11, ja. Oh. Die rijdt op de trekker. Yay! Hard kan hem trekken. Hard. Ja? Oeh, sorry. Allebei zijn ze de rem. Je trapt de koppeling in en die 2 remmen. Moet je even oefenen? Voordat we bij de schuur zijn. Jeetje. Hoe gaaf is dit? Bo is de pony van de camping waar je op mag rijden. Oh. Het is al een tijd dat we gaan uitchecken van de camping. En we hebben echt super fijne week gehad. Zoals je in de vlog kunt zien,
hebben mijn kinderen ook een super fijne week gehad. Ik zie ontzettend veel te doen, zowel voor kinderen als voor volwassenen. Denk ontspannen, relaxen, rustig voor je staakcaravan zitten, liggen. Omdat de kinderen lekker aan het spelen zijn. De omgeving is fantastisch. Ik ben sowieso al dol op Vrouwenpolder. Loopt hier met 1 kilometer zo het strand op. Ik vind het eigenlijk wel jammer dat we nu gaan uitchecken. Vond het ook wel heel erg luxe om dit te doen terwijl je gewoon aan het werken bent. Dus we moesten 's ochtends gewoon de kinderen aan school brengen. Maar het feit dat je dan na je werk of na schooltijd hier naartoe kan, dat maakte ook echt wel dat het een hele bijzondere week is geweest. Ik wil jullie weer bedanken voor het kijken. Tot de volgende video. Doei!